Geslachtsspel van Geleen. Dat is de kant, dat is de kant. Dankjewel. Kronkeleren, hier stonden jullie, de knapste van allemaal hier. We hebben ook nog een afvaardiging van de oud-prinsen metgenomen. Die zijn wel incognito, want die hebben vandaag de pool gezet bij onze prins Bob de Eerste. En die zijn vanuit de tent en het beer zijn die meteen niet aangesloten. En die zeggen, veer willen ook naar de kronkeleren. Want die hebben een prinses. Dus, en nog willen ze niet laten voorbij gaan, dus vandaar dat ze hier zijn. Nog over even naar rond toe. We hebben van alles al metgemaakt, we hebben al jaren weer samen opgetrokken hè, met SGVV en samen door de diverse recepties geweest. En ja, wat ik toen net hoorde, je bent ook nog een bakker, abrikozenvlaai, brood. Nou, daar is toch weer van te kijken dat ze bouwkundig en met de handjes goed kost, maar dat ze dat kost, dat is allemaal nu voor dich. Maar goed, veel komen zich ook decoreren met de medaille van de ULE. En dan wil ik Bob de Eerste even vragen om dit de medaille om te hangen. Kronkeleren brengt goed. Hey. Goed, en wat het verbrandde dan nog is, dat veer, presidenten, opper, allemaal dit jaar 1 keer 11 en 2 keer 11 zijn. Dat is toch wel een uniek gezelschap wat voor vertoeven. Dan gaan we naar de jeugdprinsen. Nigel de Eerste, die al een jaar erop heeft zitten, 2 jaar, 3 jaar heeft er erop zitten. Dus die kent alle klappen van de zweep, die heeft al alles gezien. Dus die houd ik even nog een paar dagen aan Nigel vast, want hij weet wat ze allemaal te verwachten steeds. En geniet ervan. Geniet van het hele vastenovendseizoen en wat ze allemaal geboren krijgen. Geniet mannen. Dat is maar 1 keer als jeugdprins en misschien over een 20 jaar dat ze ook nog de grote prins wil zijn. Maar bij de kronkeleren is dat altijd een verrassing. Dus daarvoor wil ik ook... Hoe is dat? Jamie de Eerste even vragen om dicht de medaille Nigel om te hangen van de ULE. Kronkeleren brengt goed. Ja, blijf maar staan. Dan kan ze ook meteen die de eerste de medaille aanreiken.
Kroonkeneren brengt goed. Hey. Ja. En dan kom ik, wat ik al zeg, het is altijd een verrassing als je hier bij de Kroonkeneren komt. Er werd nooit was ik eens kregen, was ik verwacht. En dit wordt dit nu ook weer met een zitting. In feite kosten het wel een keer verwachten. Enrico heeft de 93 prins, de Heringprinses, Thijs de jeugdprins, dus wat wil ze dan? Dan moet Anne ook weer. Maar helemaal niet verwacht. En wat toveren die dat uit de hoge hoed? Prinses Anne. Anne, ik zou zeggen, geniet ervan, hè. Er werd ze heel veel voor de pap, man en Thijs, dat ik genoten is. Maar doe dat ook. Want het seizoen is op dit moment nog bezig. En straks op de vastenavond zondag in de optocht, daar moeten ze dit van ook hebben. Ik zou zeggen, Bob de Eerste, geef Anne de medaille van u. En wat er verder bij u. Kroonkeneren brengt goed. Hey. Genoeg. Goed. Dit wordt het van de uur. Ik zou zeggen, geniet er nog van. Veel moeten nog even door naar Limburg. Het is al in hoe goed gelopen. Maar ik zou zeggen, geniet ervan van de receptie nog. En ik hoop ik morgen te zien op onze receptie. Dankjewel. Peter, bedankt voor de short word. Dick ook bedankt voor de medaille. Ik weet dat ze nu spijten van hebben, dat ze een vriendin hebben. Maar goed, ik heb mich allemaal gewaarschuwd van tevoren. Gewoon zet grammen en vriendin. Je moet als vrijgezel moet ze de vastenavond in. En dat is mijn dochter ook. Gelukkig vrijgezel. Dus ik hoop dat ze nog lang van een tempel af kunnen houden. En dan komt het goed. Tada, vastenavond samen. Yeah.
te koop.